Op elk stembureau vies standaard 3 leden. Maar op gewoon plekken in Nederland viest ook zogenaamde prokkelduo's. Die bestaan uit 1 persoon met een licht verstandelijke beheinding en 1 zonder. Op het gemeentehuis van Dantemadiel binnen dat Elroy en Roelof. Zij zetten haar in voor Stichting Prokkel, die mij verkiezings-inclusieve stembureaus creëren wil. Omdat heel veel mensen met een beperking nog wel eens vergeten worden of niet geaccepteerd. Zoals het eigenlijk hoort te zijn. Ja, je kan niet echt aan mensen zien of ze een beperking hebben. En dat is vaak ook de drempel, zeg maar, dat mensen met een beperking het moeilijk vinden om naar een stembus te kunnen. Terwijl dat, vanzelfsprekend hoort te zijn. Elroy en zijn maatje Roelof leerden elkaar kennen via Handicaptenzorg te land, dat nou al jaren giet. Roelof had een bijzondere binding met de doelgroep. Hij is zelfs ook een zoon met een verstandelijke beheinding. Hij vindt het daarom wichtig om hem van Stichting Prokkel in te zetten. De democratie is van elke niet. Ik van mensen met een beperking. En in het beleid worden er ook dingen besluiten over deze mensen. En dan is het ook mooi dat ze er zelf ook wat over te zeggen hebben. Ik zit nu bij de stembus. Dus ik moet kijken of de goede stempapieren in de goede stembus komen. Ja, hartstikke leuk. Nou ja, de mensen die er komen en gezellig praten met mijn maatje. Zeg, gaan wij wat tellen? Ja. Alsjeblieft. Het is wel belangrijk dat iedereen gewoon zijn stem moet en mag uitbrengen. Ook al heb je een beperking, dat maakt helemaal niks uit. Iedereen is gelijk.